Welkom bij een unboxing van The Legend of Zelda Art Artifacts boek. Best dik boek van The Legend of Zelda. En deze is echt net uit. Echt net. Het is echt niet normaal. Hij is 23 februari uitgekomen. Het is officieel licensed bij Nintendo. Zoals je ziet, zie je ook The Legend of Zelda Master Sword. Of het Meesterzwaard zoals het nu in het Nederlands heet. Het Zelda logo. Als je hier goed kan zien. Art and Artifacts. Laten we de achterkant even bekijken. The Legend of Zelda series has produced some of the most iconic and memorable artwork in video game history. Nintendo has opened the vault to collect your favorite masterpieces from the story's franchise, as well as rare and never before seen content. The Legend of Zelda Art and Artifacts contains over 100 pages of illustrations from the first 30 years of the series. This oversized handcover includes game box art, official character design, artwork from instructions booklets, sketches, rare promotional pieces, pixel art, a fold-out poster, interviews with the artist and much more. Kijk hoe dik dit boek is. Het is echt insane. Maar het is officieel uitgekomen bij Nintendo. En hoe ben ik aan dit boek gekomen? Argonia. Op Argonia komen zijn heel veel aparte dingen van Nintendo en andere dingen related. En deze verkocht hem. Ergens in Nederland kan je hem nog niet echt goed vinden. Maar als je op Argonia gaat kijken, dan kom je hem waarschijnlijk wel tegen. Hij is wel een duur boek. Je hebt deze en de echt special edition. Dit boek was €45. En de special edition is 75 à 80 euro. Maar dat heb ik de verzendkosten nog niet bijgerekend. Maar ja, hij zit nog in het plastic. Dus het is tijd om het mes heel rustig hem open te maken. Zo. Wat. Oh snap. Het is een tijd geleden dat er geüpload is. Excuses daarvoor. Er komen de aankomende week best wel wat video's aan. Van de Nintendo Switch onder meer en dat soort dingen. Het komt er allemaal aan. Dat kunnen we even opzij leggen. Maar dat zijn dus dingen voor in de toekomst. Voor als je nu ziet, is het een officieel licensed Nintendo ding. Hier, US, Canada. Kan je daar gaan. Hij is niet officieel niet eens in Europa uit te komen. Welp, ik kan natuurlijk niet heel veel laten zien, want ja, het is voor mij de eerste keer dat ik hem openmaak. No shit, want er zat papier omheen. Maar ik wil niet tot de experience er helemaal afgaat. Dus wat gaan we doen? We gaan hem even openslaan eerst. Hyrule Field. Zoals je weet, hier is Death Mountain, London Ranch. Die kant op is Kakariko Village. Hier is Hyrule Castle. Zometeen zien jullie vast wel wat shots dat je er overheen kijkt en zo. Maar holy damn. Het is een boek met allerlei artwork en illustrations. Eens even kijken. Hier zien we allemaal de mensen die eraan mee hebben gewerkt. De graphics en de artifacts. En alle games tot aan Mario Kart 8 zelfs. Omdat Mario Kart 8 natuurlijk Link in zat. Well. We gaan door. Masterpiece Gallery. En hier komen we gelijk binnen in de artwork. The Legend of Zelda 1. In 30 jaar, dames en heren. 30 jaar oud is deze game. Dit boek staat allerlei vol met artwork en concept art van de afgelopen 30 jaar. Het is echt insane wat er allemaal wel niet is uitgekomen van The Legend of Zelda. We gaan nu richting Zelda 2. Oh, dit is zo mooi. Hier, kan je daar gaan. Dit is dus... dit is dus een soort concept art. Masterfuls. Dit boek staat dus barstensvol met allerlei stuff
van Twilight Princess tot aan Minish Cap, tot aan Wind Waker, tot aan Smash Brothers. Majora's Mask, Ocarina of Time. Zelfs Link's Awakening staat erin. A Link Between Worlds, een van de beste games ooit gemaakt en underrated as hell. Triforce Heroes. Staat er zelfs iets van Breath of the Wild in. Daar ben ik wel benieuwd naar eigenlijk. Hier staan alle games die uit zijn gekomen. Twilight Princess staat op deze bladzijde. Nee, jij staat er niet in. Er moet wel iets van Breath of the Wild in zitten, maar dat ga ik natuurlijk niet spoileren. Dat hou ik voor mezelf. Breath of the Wild is net uit. Maar in het boek staat dus helemaal voor met alle sprites bijvoorbeeld. En echt alles erop en eraan. Bonus Gallery. Artwork. Skyward Sword. V. Link op de bike. Maar ja. Skyward Sword, Mario Kart 8. Het was één connectie met elkaar. Oh. 3 pagina's, gek. 3 pagina's van The Legend of Zelda Breath of the Wild. Deze komt deze week uit. Hier komt ook een limited edition unboxing van. De aankomende tijd aan. Eigenlijk mag ik dit totaal niet laten zien. Encoded illustrations. Allerlei dingen, allerlei interviews. Met mensen die aan The Legend of Zelda mee hebben gewerkt. Het is echt insane. Ik laat nu, je kan de video op pauze zetten als je het wil lezen. Het is een dik boek. 427, 28, 29, 30 pagina's. The Legend of Zelda Artifacts boek. Welp. Wil je dit boek hebben? Hij is nog te koop. Op Argonia. Het is een dik boek. Echt een dik boek. Wil je nou meer weten over dit boek? En als je vragen hebt hoe je het beste aan dit soort boeken en al die andere zooi terechtkomt, laat het weten in de reacties. Dit was de unboxing van The Legend of Zelda Art and Artifacts. Nogmaals, als je meer wil zien, kijk op Argonia. Op bestelboek. Ik heb nu wat laten zien, maar het boek is nog veel groter en veel beter. Bedankt voor het kijken. Doe een duimpje omhoog als je hem leuk vindt. Doe een dislike als je hem niet leuk vindt. Als je het niet leuk vindt, laat vooral weten wat je niet aan leuk vindt. Als je tips en trucs of dingen hebt om achter te laten, laat we dan ook achter. En hopen we jullie volgende week, vrijdag als het goed is, terug te zien. Of zaterdag met een unboxing van een Nintendo Switch. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Later!